Goedenavond. Denk eens aan een dokter, een advocaat en een directeur. Grote kans dat je onbewust toch denkt aan een man. Want nog steeds zijn mannen in topfuncties in de meerderheid. Vanavond zetten wij topvrouwen in de kijker. 3 zijn er hier te gast. En we blikken vooruit op de verkiezing van de topvrouw Limburg, die volgende week plaatsvindt. Je moet maar opletten. Het gaat tegenwoordig alleen nog maar, moet je opletten, het gaat alleen nog maar over of er genoeg vrouwen aan de top zitten. Ja, er moeten meer vrouwen naar de top en er zit een glazen plafond en de vrouwen moeten door het glazen plafond aan de top. En de vrouwen moeten voorrang voor de top en al. Maar er vraagt zich dus nooit iemand af of er genoeg vrouwen op de grond zitten, op de bodem. Nee, gewoon putjeschepper, stratenmaker, hout en plantsoenendienst. Dat vraagt helemaal nooit. En die vrouwen, die zeggen niks. Nee, die zeggen niks. Nee, die houden niks. Die houden wijzelijk niet. Die maken geen slapende honden wakker. Want dan krijgen ze vieze nagels en zere knieën. Hebben ze helemaal geen zin, snap je? Die zeggen niks. Hartelijk welkom. Vrouwelijke rolmodellen, die hebben we nodig als we willen dat er meer vrouwen in topfuncties komen. En die rolmodellen zitten hier aan tafel. Ingrid Schäfer, ik begin met u. Hartelijk welkom. U was de eerste vrouwelijke politiechef van Limburg. En sinds maart deelt u die baan met een vrouwelijke collega. Ook dat is nieuw bij de politie. Hebben ze daar vrouwen nodig om de boel een beetje wakker te schudden, op te schudden? Nou, we hebben in ieder geval vrouwen nodig. Ja, niet om de boel wakker te schudden. Volgens mij zijn we hartstikke wakker bij de politie. Maar van origine was het natuurlijk wel een mannenorganisatie en ook een masculine organisatie. En juist leiderschap en wat we daaraan willen bereiken, dat proberen we nu wel te doorbreken door meer vrouwen te benoemen. Ja, u zegt het was een mannenorganisatie. Hoe is dat nu? Nou, eigenlijk zitten wij redelijk goed. Wat je met name ziet is dat we in de à la Brigitte Kaandorp, de leidinggevende, de hogere functies, hebben al best veel vrouwen. Maar in de verdeling gewoon van echte mensen op straat hunker ik naar nog meer vrouwen. Maar ook naar mensen met een andere etnische achtergrond of een andere seksuele voorkeur. Eigenlijk gaat het om de diversiteit die gewoon moet aansluiten bij wat de maatschappij van ons vraagt. Ja, tegenover u zit Astrid Boeien, CEO van de Brightland Smart Service Campus in Heerlen. U bent bezig met data science, met kunstmatige intelligentie. Ook dat is een echte mannenomgeving, daar werken met name mannen. Hebben ze juist daarom u als CEO benoemd? Nou, ik had het er gisteren nog over met iemand die betrokken was in het sollicitatieproces. En die zei, en dat was ik eigenlijk vergeten, dat ik toen heb aangegeven dat het voor mij echt een no-go was als ik aangenomen zou worden omdat ik een vrouw ben. Ik vind wel dat je de beste kandidaat voor een functie uit moet kiezen. Alleen, het gaat dan vervolgens natuurlijk wel om de bril waarmee je kijkt of iemand de beste kandidaat is. Nou, ik hoop dat ik gekozen ben omdat ik inderdaad de beste persoon was om deze functie te vervullen. En ik hoop daarmee ook dat meer meisjes en vrouwen zien dat het ook in onze wereld heel erg leuk is om te werken. Ja, naast u Esther van Engelshoven, bestuurder bij een zorgorganisatie, Huisartsen Oostelijk Zuid-Limburg. Jullie helpen huisartsen om de zorg nog beter te organiseren. En het is een hele pittige tijd. Corona, een groot huisartsentekort. Helpt het in deze situatie dat u een vrouw bent? Nou ja, ik heb wel heel duidelijk gemerkt in de coronatijd dat met name vrouwelijke eigenschappen in leiderschap heel relevant zijn. Het is heel belangrijk dat je goed luistert naar mensen, dat je inspeelt op hun behoeften en ook echt kijkt wat hebben ze nodig. En dat dus een leider die voor de troepen gaat staan en precies gaat zeggen hoe het moet, dat is niet aan de orde. Maar bescheiden leiderschap en met de mensen meedenken, dat is relevant. En ik heb ook heel veel mannen dat heel goed gezien doen in corona. Maar ik denk van nature is dat toch wat meer, dat empathisch leiderschap is wat meer bij vrouwen weggelegd dan bij mannen. Dus ik heb gemerkt dat die vrouwelijke kanten het heel goed kan doen. En dat mensen zich dan ook echt prettig voelen en tot hun recht komen. Want ze hebben het echt heel zwaar gehad en nog steeds, wil ik daarbij zeggen. Dus we hebben nog steeds een enorme uitdaging om dat de komende jaren goed te blijven doen. En ik zou dan bijna willen zeggen, de zorgzame vrouw. Dat was een beetje in de ban gedaan, hè? Het feministische tijdperk. Maar ik vind dat nou juist een kracht, zorgzaam, maar wel met visie
En met daadkracht, dat is wat we nodig hebben in deze tijd. Dan voelen mensen zich verbonden en vinden ze het prettig om te werken. Goed, we praten zo verder. Heel fijn dat jullie er zijn. Volgende week donderdag dan wordt de topvrouw Limburg van dit jaar verkozen. Er zijn 3 genomineerden voor die titel. En straks gaan we naar hen kijken. Eerst de winnares van vorig jaar. Esther Paulus-Maalstee, storemanager van de Bijenkorf in Maastricht. Wat heeft het haar gebracht topvrouw van het jaar zijn? Ik vond het een enorm compliment dat ik genomineerd was. Ik heb er ook echt over moeten nadenken of ik überhaupt mee zou doen. Het feit dat ik daar sta in die finale, dat was voor mij eigenlijk al een enorm compliment. En ik voelde me ook een winnaar, omdat ik vanuit deze branche stond ik daar in de finale. En daar was ik super trots op. Maar toen won ik ook nog, ja, dat had ik echt niet verwacht. En daarnaast heb ik heel veel reacties ook gehad, omdat ik een heel persoonlijke pitch heb gegeven waarin ik verteld heb dat ik als kind en als tiener enorm gepest ben. Tegen alle vrouwen die onzeker zijn en die dit ook nog steeds met zich meedragen, wil ik zeggen, ook jij kunt je doelen bereiken door te blijven geloven in jezelf. En mijn advies voor jullie is, volg je passie en haal het beste uit jezelf. En heb ik ook een aantal mensen al gecoacht die zelf heel veel last hebben van onzekerheid, maar die heel veel talent hebben. En door middel van coaching en door middel van mijn verhaal zijn ze geïnspireerd geraakt. En dat vind ik zelf eigenlijk nog misschien wel het allermooiste compliment. Ik vind het nog steeds belangrijk dat er rolmodellen blijven die ook voor andere dames die ambities hebben de weg vrij kunnen maken en kunnen laten zien van kijk, het is mogelijk en je moet gewoon volhouden, geloven in je eigen kracht en dan komt het goed en dan kom je ook aan de top als je dat heel graag wil. Esther Paulus-Maalstee was dat, de topvrouw Limburg van vorig jaar. En nu kan ik me voorstellen dat mensen kijken en denken, ja, leuk zo'n topvrouwverkiezing, maar is het nog nodig in 2022? Mevrouw Boeien, hoe denkt u daarover? Het is nodig en ik vind het heel jammer dat het nog nodig is. Hè? Want je zou eigenlijk denken dat in de afgelopen decennia die ontwikkeling harder gegaan zou zijn en zou moeten zijn dan dat die eigenlijk is. Ik heb zelf scheikunde gestudeerd, een beta-opleiding. Daar ben ik 32 jaar geleden mee begonnen. In de tijd van Thea studeert techniek. En dat was toen een campagne om vrouwen aan te zetten om te gaan werken, ook om carrière te maken. Ja, op die kant, om dat veld vrouwelijker te krijgen. Ja, om ook vrouwen te interesseren voor die beta-vakken. In beperkte mate. En dat zie je dus inderdaad terug in mijn vakgebied, waar inderdaad relatief weinig vrouwen rondlopen. En ik denk dat er dus inderdaad dat het nog steeds nodig is om dit soort dingen te doen. Ja, en tegelijkertijd zeg ik daarbij, ik voel daar dus een zeker ongemak bij dat dat nog steeds aan de orde is. Ja, en niet alleen in die beta-wereld. Laten we er een paar recente cijfers bij nemen. Afkomstig uit de Female Board Index. Dat is een jaarlijks overzicht van vrouwelijke bestuurders en commissarissen bij beursgenoteerde bedrijven in ons land. En daaruit blijkt dat het aandeel vrouwelijke bestuurders nog steeds achterblijft. Het steeg minimaal van 14% vorig jaar naar 15% dit jaar. Het aantal vrouwelijke commissarissen is iets meer gestegen, van 33 naar 38%. En het vrouwenquotum zal daarbij geholpen hebben, want sinds 1 januari van dit jaar moeten de raden van commissarissen voor tenminste 1/3 uit vrouwen bestaan. Esther van Engelshoven, wilde u altijd al een carrière aan de top hebben? Ik wilde heel graag mooi werk doen. Hè? En ik ben eigenlijk vanzelf uiteindelijk door te kiezen waar mijn passie lag hier terechtgekomen. Het was niet per definitie de ambitie om een topcarrière te maken. Maar ik heb wel telkens gekeken waar kan ik een bijdrage leveren, waar kan ik een maatschappelijke bijdrage ook leveren. En de zorg is natuurlijk heel duidelijk. En ik heb daarbij geen glazen plafond ervaren. Hè. En de zorg is het ook wel wat gebruikelijker. 40% van de bestuurders zijn al vrouw. En voor mij is dat dus heel mooi gelopen. Maar ik zie ook collega's, jongere collega's, die heel veel talent en ambitie hebben, maar zich toch nog geremd voelen. Vaak te onzeker. En waar komt dat door? Ja, ik denk 2 dingen. Hè. Ze voelen zich vaak te onzeker. Ze kunnen veel meer dan ze denken. We hadden het laatst over in een sollicitatiegesprek heeft een vrouw de neiging om het wat te downgraden. En een man die is daar die kan zijn eigen capaciteit wat beter neerzetten.
Dus die onzekerheid of die bescheidenheid speelt daar een rol bij. En toch ook wel de work-family fit. Ik vind dat vrouwen toch nog wel te veel vaak denken dat ze daar een belangrijkere rol in hebben. Hè? Dat die balans nog moeilijk te zoeken is. Ja, het zorgen voor het gezin en de naasten. Juist. Heeft u ooit last gehad van het feit dat u een vrouw bent? Ja, zeker. Toch van die momenten dat alle mannen wachten totdat ik de koffie ging inschenken, bijvoorbeeld of zo. En ik denk dat we die allemaal wel gehad hebben. Maar dan was het wel de vraag, hoe ga je daar nou mee om? Hè? En meestal, ik werd steeds beter in daar een beetje grapjes over maken. En, dus het niet te serieus, niet te groot maken. Maar wel laten merken dat ik het niet deed of dat het me opviel of zoiets. Maar je moet dus wel een dikke huid hebben als vrouw. Nou ja, je moet wel... je moet eigenlijk ook... Het feit dat je zegt, je moet je mannetje staan, hè, dat we dat nog steeds gebruiken, dat is wel nodig, hoor. Ja, dat denk ik wel. Heeft u een glazen plafond ervaren tijdens uw carrière? Ja, ik denk dat ik een gelukkig mens ben. Bij mij is dat niet gebeurd. Ik heb steeds eigenlijk de volgende stap kunnen zetten op het moment dat ik er aan toe was. En dat is, ik denk, een combinatie van geluk, maar ook een vorm van je er niks van aantrekken. Dat er zoiets is. Hè? Want je kan zelf natuurlijk ook meegaan in het denken van andere mensen. Dat vrouwen dingen niet kunnen of dat ze veel tijd nodig hebben voor die zorgtaken. En dat die carrière dan misschien op een lager pitje gaat. Dus ik heb me eigenlijk altijd gedaan alsof het er niet was. En dat heeft heel erg geholpen in het er niet zijn voor mij, denk ik. Ja, toch zijn jullie nog steeds in de minderheid, hè, zoals jullie hier zitten. Daar praten we dadelijk verder over. Eerst terug naar de topvrouw van Limburg-verkiezing. Op 22 september wordt de nieuwe topvrouw verkozen. Dat wordt nog een zware klus voor de jury. Wij stellen de 3 genomineerden vanavond aan je voor. En we beginnen met Shahinda Gossijn. Ik ben Shahinda Gossijn, ik ben 36 jaar en moeder van Mason en Seja. Ik ben getrouwd met Karim Doha al geruime tijd. Ik werk als cardioloog in opleiding en ik ben onderzoekster op het gebied van hart- en vaatziekten bij vrouwen en met name in relatie tot hun zwangerschap. Ik ben genomineerd om de reden, denk ik, dat ik vrouwspecifieke problematiek in relatie tot de zwangerschap aan de kaak heb gesteld en dat toch wel landelijke aandacht heb laten verkrijgen en dat een aantal taboes heeft doorbroken. Ik streef ernaar om de verschillende aspecten in mijn leven tot op zekere hoogte naar mijn eigen voldoening te kunnen volbrengen en ook naar de voldoening van mensen om me heen. Ook al is het geen perfectie, maar ik hoop in ieder geval voldoende moeder, voldoende vrouw en voldoende professional te kunnen zijn. Ik ben topvrouw van Limburg 2022. Want ik droomde, ik werkte en ik ben er. Maar ik ben nog niet klaar. Mooie woorden van Shahinda Gossijn. Hè? Ja. We hebben het vandaag over topvrouwen en vrouwelijk leiderschap. Want hoe maak je als vrouw in een topfunctie het verschil? Ingrid Schäfer, vrouw in een van oudsher mannenorganisatie, de politie. Esther van Engelshoven zei aan het begin van deze uitzending, deze tijd vraagt om wat meer vrouwelijke leiderschapskwaliteiten. Bent u het daarmee eens? Ja, zeker, zeker. Wij merken ook in ieder geval binnen de politie veel druk, veel polarisatie. Mensen zijn boos, noem maar op. Dus wij komen veel onvrede tegen. En als je dat niet bespreekbaar maakt, als je er ook niet met elkaar, met collega's over spreekt, dan kun je daar enorme last van krijgen. We hebben dat in de loop der jaren echt wel gemerkt in onze organisatie. En ik denk dat juist vrouwelijk leiderschap helpt om moeilijke thema's toch bespreekbaar te maken. Dat kwetsbaarheid er mag zijn. Dat soort zaken, als je dat uitstraalt, leiderschap is ook voorbeeldgedrag, dan durven anderen dat ook te doen. En ik denk dat het heel belangrijk is. Ja, u bent zelf ernstig ziek geweest, heeft borstkanker gehad. Ja. Heeft daar toen heel open met de organisatie over gesproken. Ja. Wat heeft dat nog voor verschil gemaakt in uw leiderschap? Ja, achteraf heeft het echt wel verschil gemaakt. Ik weet niet of dat met vrouw zijn te maken heeft of gewoon met wie ik ben. Hè? Want ik praat graag in alle openheid over dingen. Maar het was wel dat ik van tevoren al zei,
practice what you preach. Als wij willen dat we open met elkaar praten en transparant zijn, moet ik ook als mij iets overkomt die kwetsbaarheid laten zien en er open over praten. Dus ik heb toen een paar filmpjes gedeeld, ook met collega's en zo. En achteraf kreeg ik met name ook wel van de medewerkers terug van, het is net alsof je wat dichterbij bent komen te staan. Het overkomt jou ook. En je was er dus heel erg open voor. Dus het authentiek leiderschap, dat werd wel gewaardeerd, ja. Ja, dat zijn dus meer vrouwelijke kwaliteiten. Kunnen die mannen daar goed mee omgaan of nemen ze dat over? Ja, ik merk het wel. Ik merk dat ook mannen het heel fijn vinden om heel open over een aantal thema's of dilemma's te spreken. Soms moet je even het voortouw nemen, maar dan als het komt, ja, dan is het fantastisch. Dus ik zie het echt als een meerwaarde, ook in ons MT en zo. Als ik nu kijk wat we nu bespreken ten opzichte van een aantal jaren geleden, nou, dan lukt het ons veel meer om echt de kern te raken. En ook wat het met ons doet en wat we daarmee willen doen. Ja. Astrid Boeien, ook werkzaam in een mannenwereld, om het zo te zeggen. Herkent u dat? Bent u ook een leider die vrouwelijke kwaliteiten juist goed benut? In mijn geval denk ik dat ik een mix heb van de klassiek vrouwelijke en mannelijke kwaliteiten. En ik denk dat je dat bij heel veel mensen ziet. Hè? Dus dat mannen ook klassiek vrouwelijke leiderschapskwaliteiten kunnen hebben en andersom. Ik denk dat veel mensen mij aan de ene kant vrij resultaatgericht zullen vinden. Aan de andere kant wel met een oog voor de mensen in de organisatie. En wat Ingrid net schetst, dat herken ik ook heel erg. Wij delen ook vrij veel met elkaar in het MT. En dan kom je ook echt verder met elkaar, omdat je elkaar gewoon goed kent. Hè? En dus met elkaar kan lezen en schrijven. En dat helpt natuurlijk heel erg in de ontwikkeling van je organisatie. Dus overigens onderling ook, hè? Want wij werken eigenlijk best veel samen. Hè? We hebben een prachtig samenwerkingsverband als Brightlands en politie. En hoe snel wij elkaar weten te vinden, ook. Hè? Ik heb nu jouw hulp op een bepaald thema gevraagd. Hoe makkelijk je dan ook even zegt, dit is mijn probleem, kun je me helpen? Mm-hmm. Zonder dat je hoeft te schamen of weet ik wat. Ik vind dat in de samenwerking erg prettig in ieder geval. Ja, en wederzijds. En wat er dan niet gebeurt is moeilijk doen om het voor me even te laten zien, zeg maar. Dat je een bepaalde positie hebt. En ik denk dat dat een klassieke leiderschapskwaliteit is die jij ook heel erg uitstraalt. En wat het samenwerken wel heel erg makkelijk maakt. Ja, geen haantjesgedrag, maar precies. Point komen. Samen voor het goede willen gaan, eigenlijk. Ja. Goed, wij gaan door naar het portret van de tweede genomineerde voor de titel Topvrouw Limburg 2022. Marivonne van Kralingen-Haanstra. Ik ben Marivonne van Kralingen. Ik ben 38 jaar, woonachtig in Boxmeer, maar inmiddels ook al 10 jaar werkzaam in het mooie Limburg in Venlo. Ik ben moeder van 3 kinderen, waarvan de jongste pas net een paar weken oud is. Getrouwd met Harme en daarnaast trotse mede-eigenaar van advocatenkantoor Voor de Zaak. Ik ben arbeidsrechtadvocate en daarnaast mag ik nog een heleboel mooie bijrollen vervullen, zoals een aantal commissariaten, maar ook voorzitterschappen van commissies en in ieder geval van alles en nog wat om me bezig te houden in het bedrijfsleven in Venlo. Wat mij top maakt in mijn vak is denk ik mijn passie voor mijn vak. Ik hou van het arbeidsrecht. Het kan alle kanten op. Aan de ene kant is het heel zakelijk, want het zijn gewoon de regeltjes in de wet. Maar aan de andere kant heb je ook met mensen te maken. Ik ben Topvrouw Limburg 2022, want ik zou het fantastisch vinden om als voorbeeld te kunnen fungeren. Maar het feit dat je die kans krijgt, dat podium krijgt om voor anderen een voorbeeld te zijn, in welke vorm dan ook. Ja, dat maakt dat ik heel graag Topvrouw Limburg 2022 zou willen zijn. Ja, een topfunctie combineren met een jong gezin, het kan, bewijst ook Marivonne van Kralingen. Wat we vaak horen in Nederland is natuurlijk, er zijn te veel vrouwen die parttime werken en daarom hebben we te weinig topvrouwen. Esther van Engelshoven mee eens? Niet helemaal. Ik denk dat er aan 2 kanten iets zit. Vrouwen moeten inderdaad kijken of ze iets meer kunnen werken om die rol dan te kunnen vervullen. Hè. Ze zijn misschien wat te snel geneigd om veel parttime te gaan werken. Van de andere kant vind ik dat we ook aan de werkgeverskant een opdracht hebben om niet meer te denken dat je per se 70 uur per week moet werken om een topfunctie te kunnen doen. En ook de flexibiliteit bieden in de uren die mensen werken is heel relevant. Hoeveel uur werkt u zelf per week? Ik werk
werk ongeveer 50 uur per week. Maar ik kan ook wel redelijk goed inplannen qua tijd. Ja, en u, als ik vraag? Ja, het wisselt sterk. Dus dit is een week waar er zitten misschien wel 65 uur in. En een andere week is het wat minder. Ik denk dat je moet accepteren dat in een functie als deze, zoals het nu is, draai je meer uren dan fulltime. Ik vind zelf wel de autonomie die je hebt in een hogere functie om zelf beslissingen te nemen over je agenda is echt veel groter. Dat heb ik zelf heel erg ervaren. Dat vind ik een heel fijn aspect van dit soort functies. Ja, en wat je natuurlijk moet hebben is een bepaalde drive om ervoor te gaan. Ik denk dat geldt voor mannen en vrouwen, dat geldt voor iedereen. Ja, maar toch is het in de praktijk, en dat heeft het onderzoek ook aangetoond, de zorgtaken blijven toch vooral door vrouwen vervuld. Dat vind worden. ik een heel belangrijk punt, ook voor jonge vrouwen die nu aan het begin staan. Ik had toevallig vanmiddag over met een jonge vrouw van hoe zij nou de taken verdeelde met haar partner. Ja, en ik denk, kies een man of voed die partner op. Je staat er samen voor. Dan meen ik echt Hoe heeft u het geregeld? Want u heeft twee kinderen, tieners, hè? Ja, klopt. Is het altijd goed gegaan? Dat is altijd goed gegaan. Ja, wij doen het echt samen. Dus dat geldt voor het huishouden, dat geldt voor de zorgtaken, dat geldt voor de boodschap en al die dingen die wij natuurlijk ook gewoon geregeld moeten hebben. En ik denk dat het echt een heel belangrijk aspect is van stappen kunnen zetten. Ook op een soort van een manier met een gerust hart. Dat je dat met een gerust hart kan doen, omdat je het met z'n tweeën doet. Mm-hmm. Zou je deze vraag ook aan een man hebben? Ja, dat is hem, hè? Zou je dat gedaan hebben? Ja. Als hier een man hadden gezeten? Ja. Nou ja, we hebben het natuurlijk over gehad op de redactie. Dit is een uitzending over topvrouwen. Ja. Maar het is zo, dit is de vraag die natuurlijk altijd aan vrouwen wordt gesteld. Het is toch gek dat hij dan ook aan vrouwen wordt gesteld. Want daarmee bevestig je het beeld, blijkbaar, dat dat nog steeds zo is. Maar ik vind het wel fijn om dit antwoord te kunnen geven. Want ik vind het wel belangrijk dat, want ik denk dat voor ons allemaal een motivatie om hier te zitten vanavond is dat ook jonge vrouwen zien dat het kan. Ja. En daar horen een aantal dingen bij. Dus ga je niet in de positie zetten dat jij de eindverantwoordelijk bent voor alles wat er thuis gebeurt en dat de man af en toe komt helpen. Wellicht gebeurt, maar dat hoeft niet. Nee. U heeft sinds maart een duo-functie met uw collega Inge Godhelp-Teunissen. Klopt. Is dat de oplossing? Krijgen we zo meer vrouwen aan de top? Wellicht wel. Het is een duo-functie, geen part-time functie. Hè? Dus wij hebben naast onze rol als politiechef hebben we ook nog allebei een landelijk portefeuillehouderschap. Dus eigenlijk hebben wij met z'n tweeën 3 banen. Dus, maar ik vind wel het duo-schap als politiechef Limburg. Dat is wel heel erg fijn, omdat je niet eens zozeer in de organisatie thuis of weet ik wat, maar veel meer vanuit het meervoudig kijken, het dingen delen, sparren. En ook wel realiseren, hier ben jij beter in, hier ben ik beter in. En het dus voor het bedrijf het beste willen doen. Je ziet bij DSM zie je ook een duo-schap op dit moment, is een man en een vrouw. Hè? Dus ik denk dat het veel meer het leiderschap van de toekomst is. En ook vanwege het afbreukrisico wat hoog is, toch wel het glazen huis waar we met z'n allen in zitten, is het ook wel fijn om een beetje van die verantwoordelijkheid te delen. Ja, wie weet gaan we dit vaker zien. Ik zou het toejuichen. Het smaakt naar meer. Absoluut. Wij gaan gauw naar de derde en de laatste genomineerde voor de titel Topvrouw Limburg 2022. Dat is Esmeralda Thieme. Esmeralda Thieme, 48 jaar inmiddels alweer, geboren en getogen in Maastricht. Ik ben binnen AZL verantwoordelijk voor het in controle zijn van onze organisatie. Mijn functie is ook directeur Risk and Internal Audit. Wat ik zo mooi vind aan AZL is de loyaliteit en de betrokkenheid. Ik hecht enorm veel waarde aan het welbevinden van mijn medewerkers. Loyaliteit, dat vind ik vele malen belangrijker dan kennis. Ja, ik ben geboren en getogen in Maastricht. Ik ben ook een Burgondiër in hart en nieren. Dus als ik er al de tijd voor heb, een hapje of drankje met mijn partner of met vrienden. Een avondje Netflixen of wandelen met de 2 jongens. Gewerkt in de horeca tijdens mijn studie. Prachtige mooie tijd. Misschien nog wel de mooiste tijd. Ik ben weliswaar genomineerd, maar ik ben er ontzettend trots, heel gruuts op dat ik leiding mag geven aan zo'n machtig mooie organisatie en prachtige medewerkers.
De derde genomineerde was dat. Volgende week donderdagavond is de verkiezing en weten we wie zich Topvrouw Limburg 2022 mag noemen. De topvrouwen hier aan tafel. Wij gaan afsluiten. Tot slot, hebben jullie een tip of een advies voor jonge vrouwen die ook carrière willen maken? Droom groot. Je kunt alles. Droom groot. Ja, ga ervoor. Grijp die kansen en maak die kansen. En misschien nog een don't tot slot. Word vooral niet one of the guys. Blijf jezelf en geloof in je eigen kracht. Dat zijn mooie woorden om mee af te sluiten. We gaan het onthouden. Dankjewel. Ingrid Schaefer, Astrid Boeien, Esther van Engelshoven. Bedankt voor de komst naar de studio. En u natuurlijk hartelijk bedankt voor het kijken.